Jan Balieu van Friesland Lease op de Stint. Een elektrisch wijntje met een bak van baan of orenbroekers. Met neffens Balieu een veilig systeem. Dit is de schildpadstand. Knopje met de schildpad. En vooruit, achteruit. En ook al rij je vooruit, als je in één keer in achteruit drukt, stopt hij, gaat hij achteruit. Het verschrikkelijke ongeluk met 4 Lietse band die het omkamen. En een liedster en een oorband die het zwier verwoenen rekken, zwart het van een soort onwissigens bij de broekers. Bij Friesland Lease stier vliene weken de telefoon echt net stil. Ja, tientallen, bijna honderden, ja. En natuurlijk terecht, het is natuurlijk een enorme zorg en een tragisch ongeval. En natuurlijk is het logisch dat kinderdagverblijf zich zorgen maakt. Kan ik morgen dat ding weer gebruiken? Is hij veilig? Kunt u mij garanderen dat hij veilig is, werd er gevraagd. En Wat zei ze jou dan? Ja, dat is natuurlijk verschrikkelijk moeilijk om te garanderen dat hij veilig is. Het blijft een stuk techniek. Het enige wat we wel weten is dat hij in al die miljoenen, eigenlijk we praten over miljoenen bewegingen, dat er nog bijna geen meldingen van storingen bekend zijn. Er komt nou van Stint een extra check. Die worden altijd periodiek gecheckt, maar nu nog even extra natuurlijk om het gevoel van onzekerheid natuurlijk zoveel mogelijk uit te bannen. Nou, wie er het verhaal over straling? Ik ben een leek. Het lijkt me heel ver gezocht. Maar nogmaals, het is goed dat onderzocht wordt. Alle mogelijkheden natuurlijk om dat ding veiliger te kunnen maken, moeten onderzocht worden. Er zal ook naar de opleidings van de broekers van Stints sjoen worden. Daar wil ik gewoon advies over vragen aan de instanties. Van, is dat nog steeds up-to-date? Nu het verkeer toch ook weer is veranderd. En nu er zoveel van deze voertuigen op de weg zijn. Voordat duidelijk is wat er nou bad is, liet het Balieu vrij logisch om de Stint vol te broeken. Het is nevens hem nog altijd volle veiliger als met taxis en auto's bij squallen om te rijden. Er gebeuren ook dagelijks dodelijke auto-ongevallen. Ja, het is allemaal verschrikkelijk, maar ja, als er een ongeval gebeurt met een bepaald type auto, worden ook niet alle auto's van dat merk en type stilgezet.